everyone, my name is Jeanette and I'll be instructing today's 45-minute strength training class. This class is designed for beginner to intermediate adults looking to improve overall strength and muscle tone using dumbbells. The class will include a warm-up, main session, cool-down and stretching. The intended audience is general gym members aged 18 to 50 years. Today's observers are my assessors from TriFocus who will be reviewing this session for evaluation purposes. Okay, julle kan julle Waar's my man? 1 minute on, 1 minute off. Okay, 1, 2, 3. Oh, 10 seconds. Okay, stop. Dis hierdie makkers kyk. Sien jy maak dit dis voete wat in gaan. Maar dit lyk nie hier om maak, né? Maar dan kom my voete. Sy het julle dumbbells op die dag. Daarom gemakkelijk. Hoe was het dan? Ja, nee. Probeer my asem spaar. En ek wil nie. Oké, so raak nog weg. Oké. Round 2, 1, 2, 3. Nou, ik maak iets. Oh, ik wil lang wel wat te doen. Alright, 5 minutes bonus. Weer, stop. Nog even 3 hoor. So moet ons vir soos 5 minute in totaal spring. Ja. Die hele warm-up 10 minutes. O, is okay, onthou nou. Ja, reg. Nog nie. Maar gaan op gou jou inwys, okay. Right, 1, 2, 3, go. As jy voel jy raak, dan moet jy voel van eerder.
Kan ik dit doen? Nee, zie wel. Pause maar als je er moet op. Seconden. Vijf seconden. Nu een hapje wat. En stop. Hoe voel je dat? Dit is brutal. Dat is. Maar dat is wel goed. Dit is mijn voet erbij. Wil je een kop uit doen? Ja? Ik zou een bakboord. En die wil niet. Ja, het is net veel beter. Hier zitten gaan langer is als gewoonlijk. 15 seconden. Mijn voeten mogen altijd. Kijk. Daar. Right, kijk. We zijn nog te lang. Zo, ik voel wat een bos afspelen. Maar je kunt het. Dat is goed. Inderdaad. Oké, en stop. Kijk, nog één keer. Nog iets bij elkaar. Dat is het ook. Ik voel wel genoeg. Ik zit Bij elkaar. De jonge woorden. Die wil ik hiernaast zijn. heb ik later genoeg gedaan. Kijk, 15 seconden. Het is weer ongebrand. Wat betekent dat? Dit is ongebrand. Kijk, acelerar. Los weer. Kijk, 1, 2, 3, go. Okay, now start of secondes.
5 secondes. Weer stop. Oké, dan kunnen we nog rustig in. Kijk, hoe voel je dat? Je raakt alles aan. Ja. Ja! Je raakt het aan. Yep. Naar pijn, naar gein. Ja. Oké, jullie gaan zo lang elke keer naar je dumbbell gaan. Ja. Ja, liggen. Ik denk dat ik zo kom op, dat is gewoon bij dit op. Okay, go. Alright. So hier is een dumbbell squat. Arms toe. Voete hier breed uit mekaar. Stel breed, ja. Also, en dan gaan we net sak met hom voor jou. Op. Af. Op. Mooi. Nee. 5. 6. 8, 9, 10, mooi. 11, 12, 13, 14, 15. Oké. Dus een beetje. En ik ben daar oefenen. Die gaan niet dit dus. Hier op Swami. Ja, hier is de voetbal. Dus alles aan. Serieus. Ik knie gelijk ook als ik afzak. Voel je het slag? Nee, ik kijk net. Oké. Ja, raak. We gaan aangaan. We gaan 12 reps. Oké. Go. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Alright. Ja. Is goed. Jullie doen goed. Volgende een is met 10 reps en dan 13. Hoe voel je dat? Oeh. Nog steeds. Oh, work out. Ik ga wat maken op de antwoord. Dan gaan ze kijken, dat is ook wel een oké. Dag. Dag. En 10 reps. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. We blijven een beetje meer achter. 9. 10. Oké, dag. Oei. Die aard is op de Amerikaantjes. Jullie die relatie gaan. Ik weet niet. Ik weet in Boston. Kijk, ze raak. Beter. Go. We nemen 10 reps. Kijk, 1. 2. Mooi. Zak je een beetje. 4. Mooi. Zak je een beetje. 5. 6. Je rug moet dragen.
going to stay on. Okay. Yeah. 10. Alright. Okay. Come on, your pose. Ready? Yes. Okay. Hold raises. So lekker regop, stap jou skouers lekker. Maar moenie dit grip nie. So laat dit net hang op jou vingers en dan gaan jy net 3 20. Right. Ek probeer die maklikste oefening af. Okay, ready? Ja, ek raak kramp. Jy kram. Ek raak kramp. Jy reg. Ja. Jy sê Ja. okay. Ja. 3 4 5 6 7 Okay. Oh. Kram. Ja. Is dit net so 'n bietjie? Wacht. Straks wil net so 'n bietjie. Word jy gekram op? Ek ben probeer. Heel bien. Sê jy net so 'n bietjie. Daai been vir my wat kramp en dan moet ek gaan. Okay, dag. Okay, los dit. Tweede los dit. Okay, ready, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mana? Okay. Yes. Als je begint nog kramp, dus Natasja vanmorgen trekken heeft. En ik ga posten. Kijk, daar. Kijk, los die in. Kijk, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Verder. Hoeveel je tijd er? Dat is een ster. Staan mee. Waar is dat? Ja. Hoe je het goed voelen, zo snel even op peddel. Heb je wel gaan paddelen? Ja. Was het lekker? Voor ja. Makkelijk gaan. Dat is wel lekker. Heel stijf. Makkelijk is het een dier. Ja, mooi gaan. Kijk, dan posten. Oké, we gaan nou app krantjes doen. Zie dat aan voor mij.
Kyk eers hoe ek maak. Ek gaan net so lê, hande agter die kop en dan gaan jy net op. Sien. Reg. Hoeveel kry dit? Dit is 12 reps die eerste een. Kijk, ready. Alright. Nou trek je hem oog lekker in. Trek hem in naar die grond. Kijk, 1, 2, 3, go. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kijk, rest. Kijk, reg. Kijk. Hoeveel? Hij is nou 8 reps. Nee, je laat niks van beginnen, niet? Hoe ver is jij? 4. 4. Kijk eens. Ik wil besluiten dat ik weer birthday ga doen. Nog niet. Die nou. Of volgende maand. Ja, maar als anders gaat het nog goed. Het is dan weer even als die nog gaat volgende maand. Ik moet die nog weer goed iets doen met kennis. Ja. Maak het nog veel doen. Volgende maand weer vertellen. Kijk, ze recht. Weer 8. Kijk, go. Weer 8, ja. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mooi. Rest. En los weer ook net 8. Nog 10 secondes. Kijk dan. Weer 8. 4, 5, 6, 7, 8. Alright, mooi. En de rest. Voel je mogelijk? Dus ja, ik ga graag voor die morgen. Je gaat met de lekker lijf de doorkant. Morgen gaan ze lekker door. Maar de morgen gaan ze eerst weer. Ja, maar dat vind ik nou een hele. Vrijdag. Ik wist wel heel veel mijn planning voor je, maar dit is oké. Ik weet genoeg waar wij. Ik wil er niet zeggen, ik was dat aan het even maar pauze. Alright, okay, so this is a dumbbell front raise. You can pick up your dumbbells. Okay, and then you stand like this, shoulders back, feet hip width apart, and then just lock. And this is for 12 reps. Yes. 5, 6. Maar je gaat een beetje bij je uit. Ja. 10, 11, 12. Oké, mooi. Rest. Dat wil je niet te zwaar meer, zo dat wel. Oké, los steeds.
All of your sets is 12 weeks. That's good. Okay. That's cute. 5 secondes. Wat is dit? Onderkant. En jy sak wat rommeltjies. Ja, dit is cute. It's cute. Okay, terug. Go. Weer 12 reps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. Mooi, rest. Is dat zo na? Ja. Zo. En die paars is lekker zwaar. Oké. But not for a beginner. Ja, je kan wel wat zien. Okay, 3, 2, 1, go. Okay, in. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Right, rest. As ek verstaan, hulle is nou regtig maar myne by ons so. Stadig. Is het zwaar voor jou? Zeker. Ik zie los in. Ik wil ook 'n bietjie vaspyn. No, it's extensions. Veel te baie. 10 secondes. 5, 4, 3, 2, 1, go. 2, 3, 5, 6, 7. Maar het moet meer gelijk met je schouders krijgen. Yes. 9, 10, 11. Oh, beautiful. Mooi. Rest. Wil je les nog die rekening aan en aangaan? Oké, jij kan maar pause. Oké, volgende een is tricep extensions en dan kan één dumbbell optel. Oké, so nu weer voeten, je breed uit de koolheid. Achter je kop, lekker rechtop en stoot op. Van hom doen ons 15 reps. Mooi. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mooi. 13, 14, 15. Oké. Een beetje rest. Voel je dan nog elkaar? Zo. Oké, dat is allemaal ook perfect. Die res van hulle nou. Die volgende Die extensions, joh. Oké, ga maar aan. So hulle 15 gedoen. En dan is dit 12. Ja. Nee. Ja, het is 15 12 12. Ja. Oké.
3, is nooit te lig. Ja. Reg, Jana? Reg. Hy is onlus. Kan jy alles trek? Nou lag ek. Ek voel soos 'n T-Rex. Ek wil net nou dit doen. Nee, Dis skrip, thank you. 5 secondes. 2, 1, go. Okay, weer 12 reps. Dit is my beste maatjie. My naam hou klou in genade. Dit is nie gaan doen. Ja, die hele gebeur. Wat doen jy nou? En al dan nie. Okay, 5 secondes. 3, 2, 1, go. 12 reps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mooi, julle. Goed. Okay. Gaan ons nou aangaan met die ander? Geen stress. Okay. Dus vlas om my arms weer gaan skeer. Okay, kan jy so dan blijf? Ek dink jy kan hierdie gebruik vir dit. Kom ons kyk maar. Dan kyk ek even wat doen ek. Sien jy dit? Arms lang show en split ball. Dis nou chest press. Okay. Alright. Kan jy my plat lê? So net reg het opsit. Jy daai touch dan net. Nee. Ek gaan net opstoot. So. Ja. Net so 'n bietjie langs jou borste in. Alright. Okay, yes, right. Dis my arms reg. Moet hulle reg. Ja, dit gaan we aan na sê. Ek gaan sien perfect. Okay. Ja, maar ook net 'n bietjie meer oop. Alright, julle reg. Okay, 1 2 3 go. 12 reps. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Okay, en rus. Wat spotter nou? Okay. Julle gaan nou met flimsy is. voor bietjie nader moet bring. Want hy moet hierdie spier van jou bors moet hy nou werk. Dit is wat hy doen. So jy gaan bietjie vorentoe kom bietjie meer inkom. Okay. Alright. 10 secondes. So dit is soos dat. My arms voel weer. So dan is Dit soos net net so. so. Ja, bring hom net in. Okay, dan gaan aangaan. Okay, weer is nou net 10 reps. Ja. Mooi. As jy bo uitdruk, dan moet jy dan druk jy
Jy gaan voel jou spier hierso druk saam. Okay. Mooi. 10. Okay, rest. Okay, die volgende 2 sets is net agteruit. Okay. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Net agteruit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, whoop. Sorry. Sorry, ek was op 10. Ek was op 10. Ek was op 10. En jy hou aan tel selfs by 10. Okay, maar zeg makkelijk so vir julle. Is daar nie sorry. Is hulle fyn? Ja, sharp. Alright. Laaste een op net agteruit. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, go. 1. Een beetje nader. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat zijn die mooie, hè? Dat gaan lekker aan. Het is nog zo'n normal pistool. Hoe voel je dat? Is je nog raar? Ja, wat is angst? Reverse twice. Daarvoor kan jy vir my staan. Dit is ons so. Ja, jy moet 'n bietjie vorentoe en dan gaan jy nee. Kan jy dan wel vat? So jy gaan net 'n bietjie vorentoe lê. Jy begin onder en jy kom uit. 2. Moet jy staan? Jy breed uit voor. Want jy gebuig. Ja, bietjie gebuig en jy torso 'n bietjie vorentoe. Yes, mooi. Okay. 1, 2, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alright, en rest. Dan aan de 10 reeks 8, 8. Okay. En dan gaan we zijn afrol en dan strak. Stop. En 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Met 10 reeks. 1, 3, 4, 5. Dit is een klein beetje punten, ja. 6, 7, 8, 9, 10. Gaan zij? Dat is lustig. Dat is een beetje zwaar. Okay. Just focus nog op een beetje zwaar gewicht. Is jou nog aan? Oké, volgende een is 8, volgende een dan nog weer 8. Ik zal het maken. Kijk, hoe voel je dat uit? Voel je dat nog wel uit? Ja, ik heb het. Kijk, 5, 4, 3, 2, 1, go. En ik 8, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Okay, stop. Oh, ik voel dat mijn schouders zitten, maar dat is helemaal niet. Is dit jullie daar aan het ag glo nie hulle bors van haar. Ja, ek voel soos hier, soos Ag glo dit môre hier voor aan. ja, soos hierso en dan soos agter. Okay. Soos my flapjie-agtige skouer. Is dit klaar? Nee, dat is niet. Prachtig, sorry. Go on. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oké, dan stop. Precies. Dit is zo niet graag. Oké, dan was het niet goed dan. Jullie was erg lekker. Jullie hebben het gedaan. Jullie was het erg lekker geweest. Tot die einde. Oké, so dit is 'n cool down. 1 minuut lank gaan julle marching bly. So jy gaan vir 'n minuut lank, okay? Julle reg. Okay. Ja, gaan soos 'n mars. Soos my ouma. Soos dit? Oh, my ouma. My ouma doen dit. Okay, nog 30 secondes. Ja, dat is wel het. 20 secondes. Ten seconds. Mooi. 4, 3, 2, 1. Stop. Oké. Jullie kan van mij net 1 dumbbell vat. Right. Gaan jullie eens wijs, want jullie dus net tozen, dus jij net voor en je draai. Oké, jullie recht. Oké, 1, 2, 3, go. Lekker twist. As die pers te spoor op, vat nie te binke. En jy ook. Reg. Reg. Doe weer van julle onderlywe stabiele en net bo draai. Yes. Nou, draai mooi. Daar secondes. Vanaf 10. Heb jullie onderlijf meer stabiel? Oké, stop. Right. Hier is mijn shoulder rolls. So this niet. Oké. Right. So gaan 30 secondes achter toe, 30 vorentoe. Oké, rechter. Als ik zeg switch, dan gaan jullie het om jullie vorentoe, oké? Mooi. 12 seconden, 18 seconden. Oké, 2, 1, switch. Vorentoe. Oké, mooi.
dan gaan ons net rol. 30 secondes vorentoe, 30 terug. Okay. Okay. Dis jou next weer. Okay, stop maar eers. Okay, stop. Moenie aangaan met dit nie. Alright. Kyk of jy kan vorentoe gaan. Hoe dit kan voel. Is dit alright so? Laat jy next 'n bietjie afhaal. Alright. Ook net vir 'n minuut lank. As jy nie kan vir 'n minuut nie, 30 seconds nie. Okay. Amper op 30 secondes. Wil jy aangaan? Hoe voel jy? Nog alright. Okay. Is nou 30. Hoe voel jy nek? Laat jou kop bietjie relax. Nou, wat net dan. Okay, staan van my op. Draai net van jou nek so. Een beetje weer. Ja. Oké, dan gaan we stretch. Oké, jullie zien die innerlijke stretch. Dus als je zo zet, en je gaat uit. Dan het zo zetten. Oké. Dus 30 secondes in, 30 secondes aan weer. En dan doen we zo net weer. Okay, switch. Yeah. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Mag ik gaan? Kan je gaan pause? Okay, 30 secondes. So. Okay, switch. Okay, mooi. Okay, stop. Nou gaan ons die chest doen. Die chest stretch. En je handen achter en dan druk jy je bors uit. So jy stoot uit. Yes, dan doe jy. Ha? Ja. Ja, net bors oop staan en uitstoot. As jy hoef nie so, jy kan net so onder by jou biblis so afdruk, ja.
Kijk, op 30 secondes. Zes, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Right. Ons gaan die skouers doen. Die skouers, jy vat jou hande so en dan rek dit. Kijk. 30 secondes. Jy hoef nie te raak. Solank jy net so naby as moontlik kom ons terug. Okay. As ek sê switch, dan gaan jy net aansien. Okay. Okay, again switch. Okay. Okay. 10 secondes. Ja, jy kan. Jy sê reg. Alright. So jy gaan net so en dan lê jy net 30 secondes so. Nou, lekker stretching. As dit seer op, staan regop of gaan til aan die kant toe. Okay. As ons nou nie klaar is, kan ons stop. Okay. Okay guys, so this is a great session. I want to ask you a few questions about the session. Number one, how did you find today's session overall? Did it meet your expectations? I would say yes. Yes. Okay, good. Were any of the exercises too easy, too hard, or uncomfortable? Cut. Okay, were any of the exercises too easy, too hard, or uncomfortable? None of them were uncomfortable, but yeah, some of them were hard for beginners. But for beginners, I would say that is normal. Okay, which one was the hardest for you? The squats. Squats. No, I struggled with the flies. My arms aren't strong enough. Okay, but we'll get to that. Okay. Did you find my instructions and demonstrations clear and easy to follow? Yes. Good. How did you feel during and after the workout? Energized, tired, or sore? Tired before the workout. Energized. Energized now and a bit sore. A bit sore after. Okay, good. Did you feel comfortable and supported throughout the session? Yes. You did? Yes. Okay, good. Cut the cameras. Net soos met 'n kat.